Ja, je zou het bijna vergeten met alles wat er in de wereld gebeurt. Maar het kabinet Jette bestaat alweer een maand. En ze hebben al best wat bereikt. De straat van Hormuz is afgesloten. Ajax heeft een nieuwe trainer. En ze hebben de lente weer ingevoerd. Het is allemaal niet niks. Het is allemaal niet niks. Maar hoe gaat het nou eigenlijk met het kabinet? Nou, volgens de oppositie nog niet zo goed. Nieuwsuur sprak een paar fractievoorzitters van oppositiepartijen. En dat deden ze op een bijzondere plek. Het minderheidskabinet is nu bijna een maand op gang. En met de leiders van de oppositie keren we terug naar de plek van de formatie. Herkent u het nog? Ja. Herkent u het nog? Dat was een paar weken geleden. Ach, de oude zolder waar ik in mijn jeugd nog geformeerd heb. Het was de strenge winter van 2026. Maar oké, goed. Wat gaat er volgens de oppositiepartijen mis bij het minderheidskabinet? Er is geen plan. Dit kabinet heeft geen plan over hoe dit tot een succes te maken. Nou, ik zie vooral dat ze nog niet één strategie hebben. De strategie is dat ze er nog over nadenken. De strategie is eigenlijk dat er geen strategie is. Ja, de strategie is dat er geen strategie is. De methode Robin van Persie. Maar de oppositie zegt, het kabinet heeft geen idee hoe ze onze steun moeten krijgen voor hun plannen. Want het is een minderheidskabinet, dus ze moeten de oppositie bij hun plannen betrekken. Maar volgens de oppositie is daar dus geen plan voor. Terwijl informateur Rianne Letchert nog wel zo'n handige tip had meegegeven om de oppositie te verleiden. En dit zal ook wel heel veel vergen van de toekomstige bewindspersonen. Ik raad ze aan een goed koffiezetapparaat te kopen. Ja, en daarmee bedoelt ze, ministers moeten veel koffie drinken met de oppositie om steun te krijgen voor hun plannen. En met koffiedrinken bedoelden ze natuurlijk praten. Nou, dat was een vrij succesvolle beeldspraak. Die kopjes koffie die zullen we hier moeten drinken, want we zijn natuurlijk een minderheidskabinet. Dat gaat toch beginnen met heel veel kopjes koffie drinken. Al die ministers die moeten superveel koffie gaan drinken met iedereen. Daar zullen toch meer kopjes koffie over moeten worden gedronken. Het is alleen maar koffie drinken. Er zou ongelooflijk veel koffie moeten worden gedronken. Samenwerken, samenwerken, samenwerken. Koffie, koffie, koffie. Jongens, staatsrechtelijk gezien hoeft het niet met koffie, hè? Ze doen dit nu ook in de Tweede Kamer. Wie wil er een espresso? VVD, CDA, D66, Ja21, SGP. De bestelling is aangenomen. Nou, het kabinet zette vandaag wel een stap. Premier Jette die ging langs bij Jesse Klaver en Laurens Dassen. Maar niet iedereen is ervan overtuigd dat dat zin heeft. Vandaag bijvoorbeeld gaat Rob Jette langs bij zowel Jesse Klaver als Laurens Dassen, waarmee hij gaat spreken over dat minderheidskabinet. Eventueel gaat kijken waar ze steun kunnen leveren. Dus ze zijn er wel mee aan de slag. Maar met alle respect, wat heb je aan Laurens Dassen? Volt. En tot zover alle respect voor Laurens Dassen. Oké, en dan, we stevenen nog steeds af op misschien wel de grootste energiecrisis ooit. Volgens de Nederlandse Bank is het nog niet code rood voor de economie, maar wel code oranje en misschien donker oranje. Wauw. Ja, volgens de Nederlandse Bank zijn we nog 1 stap verwijderd van code Rachelhazes. Hoe dan ook, het is hoog tijd voor onze nieuwe rubriek. Lubach. Energie paniek rubriek. Energiepaniekrubriek, want het is herres op de olie- en gasmarkt. Yusu. Ik weet niet wat het is. En mensen merken dat, want hier, de prijzen aan de pomp gaan door het dak. En dat klopt, het wordt nu zo duur, het is al bijna goedkoper om weg te rijden zonder het te betalen. Geen financieel advies. Niet echt doen, mag ook niet. Maar er zijn wel mensen die ervoor pleiten om de belasting op brandstof te verlagen, want dan gaat de prijs omlaag. In Spanje doen ze dat al. In Spanje ging afgelopen weekend een btw-verlaging op brandstof in. Om middernacht daalde de prijs in 1 klap met 15 cent. Klanten zijn de volgende dag blij. Así que bueno, ha sido una sorpresa, una buena sorpresa. Ja, die Spanjaard is super blij. En snap ik wel, die gaat met een heerlijk gevoel zijn middagdutje in. Maar natuurlijk zijn mensen blij aan de pomp als je de benzine goedkoper maakt. De vraag is alleen of het slim is. Want kijk, in Servië wordt de accijns op energie verlaagd. En daarover gaf de president van Servië op televisie een gascollege. Mi ćemo danas smanjiti za još 40%, za kumulativno oko 61% spustit ćemo akcizu. Gotovo ćemo se odreći naših prihoda državnih. Ja, dus tanken wordt goedkoop, maar de staat krijgt geen geld meer binnen. Dat kun je even doen, tot je de politie niet meer kunt betalen en dan kan iedereen gratis tanken. Wederom geen financieel advies, niet echt doen. Dit soort maatregelen zijn dus heel erg duur. En de hulp komt niet altijd terecht bij mensen die het hardst nodig hebben. Dan kun je denken aan een accijnsverlaging, maar die is heel duur.
En dan kan Jean-Pierre met de Ferrari, die heeft er wat aan. Maar Harry, die lekker met de trein gaat, niet. Nee. En hoe zit het dan met Arjen die op de rolschaats naar zijn werk gaat? Heeft hij daar wat aan? Geloof je dat niet? Hier. Bam! Maar Harry in de trein betaalt dan dus mee aan de ritjes van Jean-Pierre Ferrari. Dus dat is niet eerlijk. En dat geldt ook voor andere plannen, zoals het invoeren van een maximumprijs aan de pomp. En daarom zegt de Nederlandse bank ook, doe dat niet, want behalve duur en oneerlijk zijn dit ook allemaal maatregelen waardoor mensen evenveel benzine, diesel en gas blijven gebruiken. Terwijl we tijdens een crisis misschien beter kunnen besparen op energie. En dan de mensen helpen die het echt niet kunnen betalen. Nou, morgen wordt hierover gedebatteerd in de Tweede Kamer. En intussen zijn veel mensen zelf ook al bezig met besparen. Bijvoorbeeld door te carpoolen. 20% van de Nederlanders heeft de afgelopen 3 weken het gedrag aangepast. Dus alternatief vervoer of carpoolen. Snap je dat? Doen jullie dat ook? Ja, wij doen eigenlijk hetzelfde, toch? Ja. Wij doen hetzelfde. Ja, jullie zeggen ook hetzelfde. Een andere truc is om langzamer te rijden, want dan verbrand je minder benzine. Maar niet iedereen ziet dat zitten. Verlagen van de maximumsnelheid, wat zou je daarvan vinden? Niet doen. Je moet wel gewoon lekker 100 kunnen rijden of s'avonds naar 730. 'S'avonds naar 730? Zo, hé. Woon je ver van je werk? Mooi, uurtje rijden. Zurich. En ook als je op je werk bent, kun je natuurlijk besparen. En het Belgische VRT sprak restauranteigenaar Dries, die maatregelen treft. Hier, Dries kookt vandaag in individuele tagines, maar overweegt door de hoge gasprijzen over te stappen op 1 grote tagine. Wauw, 1 grote tagine. Ben ik wel benieuwd, hoe ziet zo'n grote tagine eruit? Jongens, hij is nog niet tagine. Ah ja, oké, nu is hij wel tagine, ja. Wel echt groot. Deze is trouwens te zien in Marrakesh. Nou, morgen debatteert de Kamer over eventuele maatregelen. En dan gaan we horen, krijgen we een accijnsverlaging? Moeten we langzamer gaan rijden? En krijgen we allemaal een grote tagine? We houden dat in de gaten. En tot zover! Energie Paniek Rubriek.